Mijn belangrijkste woorden uit het hele jaar. Vandaag doen we iets bijzonders, want een jaar voelt als een lang verhaal in woorden. Ik laat je mijn 12 lievelingswoorden zien, 1 uit elke maand, eenvoudig uitgelegd voor beginners. Deze woorden hoor je in Nederland heel vaak. Bij elk woord leg ik de betekenis uit met makkelijke zinnen en vertel ik een klein verhaaltje. Zo leer je Nederlands rustig en natuurlijk en zie je tijdens het luisteren beelden, zoals in een film. Januari. Nieuwjaarsvoornemen. Het eerste woord is nieuwjaarsvoornemen. Een nieuwjaarsvoornemen is een plan voor het nieuwe jaar. Veel mensen maken dit plan aan het begin van januari. Een nieuwjaarsvoornemen betekent dat je iets in je leven wilt veranderen. Je wilt iets nieuws beginnen of iets verbeteren. In Nederland praten veel mensen in januari over hun voornemens. Typische voornemens zijn bijvoorbeeld meer sporten, gezonder eten of een nieuwe taal leren. Het woord voornemen betekent dat je iets vast van plan bent. Het is meer dan een wens. Een voornemen is een bewuste keuze. In mijn kleine verhaal is het een koude ochtend in januari. Buiten is het nog donker, hoewel het al 7 uur is. Ik sta in de keuken en zet thee. Terwijl het water kookt, denk ik na over het nieuwe jaar. Het oude jaar is voorbij. Ik denk aan dingen die goed waren en aan dingen die moeilijk waren. Dan denk ik aan het nieuwe jaar. Ik vraag me af wat ik anders wil doen. Ik ga aan tafel zitten en pak een blaadje. Ik schrijf langzaam een zin op. Ik schrijf niet veel woorden. Ik schrijf alleen: mijn nieuwjaarsvoornemen is regelmatig Nederlands leren. Ik lees de zin nog eens. Hij voelt rustig aan. Hij voelt haalbaar aan. Ik plak het briefje op de koelkast. Later die dag kom ik moe thuis. Ik heb weinig energie en eigenlijk geen zin om nog te leren. Dan zie ik het briefje. Ik lees mijn voornemen nog eens. Ik besluit maar 10 minuten te leren. Ik ga zitten en luister naar Nederlands. Na 10 minuten stop ik. Ik ben tevreden. De volgende dag doe ik hetzelfde. Ik leer niet lang, maar wel regelmatig. Zo wordt het voornemen deel van mijn dagelijks leven. Het woord dagelijks leven betekent werk, thuis en routine. Een voornemen werkt beter als het bij het dagelijks leven past. In mijn verhaal merk ik na enkele weken dat er iets verandert. Ik denk vaker in het Nederlands. Ik begrijp kleine zinnen. Mijn nieuwjaarsvoornemen is niet spectaculair, maar het is stabiel. Juist daarom past dit woord zo goed bij januari. Januari is rustig, koud en nieuw. Je begint langzaam. Een nieuwjaarsvoornemen hoeft niet perfect te zijn. Het moet eerlijk zijn. En dit woord helpt je om over plannen, doelen en een nieuwe start in eenvoudig Nederlands te spreken. Februari. Carnaval. Het volgende woord is carnaval. Carnaval is een groot feest dat in sommige regio's van Nederland heel belangrijk is. Vooral bekend is carnaval in steden zoals Maastricht, Den Bosch of Eindhoven. Carnaval vindt meestal in februari plaats. In deze tijd verkleden veel mensen zich, luisteren naar muziek, dansen en feesten samen. Het woord carnaval beschrijft dus een periode waarin het dagelijkse leven even pauzeert. Veel mensen dragen kostuums, bijvoorbeeld als dieren, bekende figuren of gewoon met kleurrijke hoeden en pruiken. Een kostuum is kleding die je alleen voor een feest draagt om anders te lijken dan normaal. Carnaval is luid, kleurrijk en vrolijk, heel anders dan de rustige januari. In mijn kleine verhaal ben ik in februari in een stad waar carnaval gevierd wordt. Buiten is het koud,
maar de straten zijn vol. Ik loop langzaam door de stad en zie overal kleuren. Mensen lachen, zwaaien en roepen iets naar elkaar. Ik hoor harde, snelle muziek uit kleine luidsprekers. Normaal is de stad in de winter rustig, maar vandaag is alles anders. Ik blijf staan en kijk naar een optocht. Een optocht is een groep mensen die samen door de straat loopt. De mensen in de optocht dragen kostuums en gooien snoep. Snoep is bijvoorbeeld zuurtjes of kleine stukjes chocolade. Kinderen rennen naar voren en rapen het van de grond op. Ik moet glimlachen omdat de sfeer zo licht is. Naast mij staat een man met een grappige muts. Hij zegt iets tegen mij. Ik begrijp niet alles, maar ik hoor steeds het woord carnaval. Ik vraag wat er precies vandaag gebeurt. Hij legt me langzaam uit. Carnaval is een tijd waarin men samen viert en het dagelijkse leven vergeet. Ik knik en zeg het woord zacht nog eens. Carnaval. Later ga ik naar een klein kraampje en koop iets warms te drinken. Een kraampje is een kleine verkoopplek op straat. Ik houd de beker in mijn hand en voel de warmte. Om mij heen staan veel mensen dicht bij elkaar. Dicht betekent dat er weinig ruimte tussen hen is. Toch voelt niemand zich gestrest. Iedereen is ontspannen. Ik merk, carnaval is niet alleen een feestje. Carnaval is ook een sociaal feest. Mensen die elkaar niet kennen praten met elkaar. Men lacht samen, ook zonder veel woorden. 'S avonds ga ik naar huis. Mijn voeten zijn moe, maar mijn hoofd is licht. Ik denk erover na hoe verschillend maanden kunnen zijn. Januari was stil en nadenkend. Februari is luid en open. Het woord carnaval helpt je deze bijzondere tijd in Nederland te begrijpen. Je kunt eenvoudige zinnen zeggen zoals: in februari is carnaval. Ik ga met carnaval de straat op. Carnaval is kleurrijk en luid. Met dit woord kun je praten over cultuur, feesten en gevoelens. Juist daarom is carnaval mijn lievelingswoord voor februari. Maart. Lente. Het volgende woord is lente. De lente is een seizoen en komt na de winter. In Nederland begint de lente officieel in maart. Veel mensen verbinden de lente met nieuw leven, meer licht en beter humeur. In de lente worden de dagen langer en is het 's ochtends vroeger licht. De zon laat zich vaker zien, ook al is het soms nog koud. Het woord lente beschrijft daarom niet alleen een tijd in de kalender, maar ook een gevoel. Veel mensen voelen zich in de lente lichter en gemotiveerder. In mijn kleine verhaal is het een dag in maart. 's Ochtends is het nog koel en ik trek een jas aan voordat ik het huis verlaat. De lucht voelt fris aan. Ik loop over de straat en merk kleine veranderingen. Aan de bomen zie ik knoppen. Knoppen zijn kleine puntjes aan de takken waar later bladeren of bloemen groeien. Ik hoor vogels zingen. In de winter hoorde ik ze bijna niet, maar nu zijn ze terug. Ik loop langzamer, omdat ik deze geluiden wil genieten. Onderweg zie ik mensen zonder dikke jassen. Sommigen dragen alleen een lichte jas. Dat laat me zien dat de lente is begonnen. Later ga ik in een park zitten. Het park is nog niet groen, maar je ziet al eerste kleuren. Kinderen spelen op de speeltuin en oudere mensen zitten op banken en praten. Ik sluit even mijn ogen en laat de zon op mijn gezicht schijnen. Het is geen hete dag, maar de zon voelt prettig. Ik denk eraan hoe lang en donker de winter was. Nu voelt alles opener. Het woord hoop past goed bij deze situatie. Hoop betekent dat je positief naar de toekomst kijkt. De lente geeft veel mensen hoop. In de middag ga ik boodschappen doen. In de winkels zie ik andere dingen dan in de winter. Er is lichtere kleding en verse producten. Vers betekent dat iets nieuw is en niet oud.
Ik koop fruit en denk eraan meer tijd buiten te zijn. 'S avonds ontmoet ik een vriendin. We gaan wandelen en praten over plannen. We zeggen zinnen zoals: in de lente wil ik meer buiten zijn, of de lente maakt me vrolijk. Deze zinnen zijn eenvoudig maar heel typisch. In mijn verhaal ga ik later naar huis en open het raam. Ik laat frisse lucht in de kamer. Ik hoor de stad, maar zij klinkt rustiger dan anders. Ik merk dat de lente niet luid begint. Zij komt langzaam, stap voor stap. Juist daarom is lente een perfect woord voor maart. Maart is een overgang. Het is geen winter meer, maar ook nog geen zomer. Met het woord lente kun je praten over weer, gevoelens en veranderingen. Het is een eenvoudig woord, maar het draagt veel betekenis. En precies dat maakt lente mijn lievelingswoord voor de maand maart. April. Regen. Het volgende woord is regen. Regen is water dat uit de wolken valt. In Nederland regent het vaak, maar vooral in april praat men veel over regen. Er is zelfs een bekend gezegde: april doet wat hij wil. Dat betekent dat het weer in april erg wisselend is. Soms schijnt de zon, dan regent het plotseling en kort daarna is de hemel weer blauw. Het woord regen past daarom goed bij deze maand, omdat veel mensen in april leren omgaan met deze snelle wissel. Regen is in het dagelijks leven niets bijzonders, maar hij beïnvloedt stemming, kleding en plannen. In mijn kleine verhaal is het een ochtend in april. Ik kijk uit het venster en zie grijze wolken. Ik hoor de regen op het dak en op de straat vallen. Ik trek een jas aan en neem een paraplu mee. Een paraplu is een voorwerp dat je tegen regen beschermt. Als ik het huis uitga, regent het maar licht. De lucht ruikt fris. Ik loop naar mijn werk en denk dat de regen eigenlijk prettig is. Hij is niet koud, maar zacht. Na een uur stopt de regen. De zon komt tevoorschijn en alles glanst. De straten zijn nat en de bomen zien groener uit. Rond de middag regent het plotseling weer. Ik moet lachen, omdat het weer zo snel verandert. Een collega zegt: typisch april. Ik begrijp meteen wat hij bedoelt. In de namiddag ga ik boodschappen doen. Ik heb geen paraplu meer bij me, omdat de zon schijnt. Plots begint het opnieuw te regenen. Ik ren een paar passen en ga onder een dak staan. Daar staan al andere mensen. We kijken elkaar aan en glimlachen. Niemand is echt boos. Regen in april verrast niemand. We wachten even tot het minder wordt. Wachten betekent dat je niets doet en tijd voorbij gaat. Na een paar minuten loop ik verder. 'S avonds ben ik thuis. Ik hoor de regen weer tegen het raam. Ik zit op de bank en maak thee. Thee is een warm drankje dat veel mensen drinken als het buiten ongezellig is. Ongezellig betekent dat het weer niet mooi is. Ik voel me toch rustig. De regen maakt de avond trager. Ik denk erover na dat regen belangrijk is. Zonder regen groeien er geen planten. De regen helpt de lente. Het woord regen kun je in veel eenvoudige zinnen gebruiken. Je kunt zeggen: het regent. Vandaag valt er veel regen. Ik houd van regen. Of: door de regen blijf ik thuis. Deze zinnen zijn erg nuttig voor beginners. In mijn verhaal merk ik dat april niet perfect hoeft te zijn. Hij is wisselend, maar levendig. Regen hoort erbij. Juist daarom is regen mijn lievelingswoord voor april. Het laat zien hoe men in Nederland over weer praat en hoe men leert veranderingen te accepteren. Mei. Feestdag. Het volgende woord is feestdag. Een feestdag is een dag waarop veel mensen niet hoeven te werken. In Nederland zijn er meerdere feestdagen en veel vallen in mei. Bijvoorbeeld Hemelvaart of soms Bevrijdingsdag. Op een feestdag zijn kantoren vaak dicht.
veel winkels gesloten en hebben mensen meer tijd. Het woord feestdag is belangrijk, omdat het toont hoe werk en vrije tijd in Nederland zijn geregeld. Een feestdag is niet gewoon een vrije dag. Een feestdag heeft vaak een speciale reden of betekenis. In mijn kleine verhaal is het een ochtend in mei. Ik word wakker en merk dat alles stiller is dan normaal. Buiten rijden minder auto's. Ik hoor geen wekker van buren. Ik kijk op mijn telefoon en zie dat het vandaag een feestdag is. Ik hoef niet naar mijn werk. Ik blijf nog even in bed liggen en geniet van de stilte. Later sta ik op en maak ontbijt. Normaal eet ik snel, maar vandaag neem ik de tijd. Ik open het raam en laat frisse lucht binnen. Mei is mild. Mild betekent niet koud en niet heet. Ik hoor vogels en zie mensen buiten wandelen. Velen dragen lichte kleding. Rond de middag ontmoet ik vrienden. We hebben eerder geappt en afgesproken. Afspreken betekent samen een tijd plannen. We zien elkaar in het park. Het park is vol mensen, maar niet luid. Gezinnen zitten op dekens. Kinderen spelen. Sommige mensen lezen of liggen gewoon in het gras. Ik ga erbij zitten en we praten. Niemand kijkt steeds op de klok. Een feestdag voelt anders dan een weekend. In het weekend denkt men vaak al aan maandag. Op een feestdag denkt men alleen aan de dag zelf. In de middag maken we een kleine wandeling. Wandelen betekent langzaam lopen zonder duidelijk doel. We praten over eenvoudige dingen. Over het weer. Over plannen voor de zomer. Ik merk dat een feestdag ruimte in het hoofd geeft. 'S Avonds ga ik naar huis. Ik ben niet moe van stress, maar prettig rustig. Ik kook iets makkelijks en ga aan tafel zitten. Buiten wordt het langzaam donker, maar niet zo vroeg als in de winter. Ik denk na over hoe belangrijk feestdagen zijn. Ze geven het jaar structuur. Ze geven pauzes. Het woord feestdag kun je heel makkelijk gebruiken. Je kunt zeggen, vandaag is het een feestdag. Morgen is er een feestdag. Op feestdagen werk ik niet. Deze zinnen zijn simpel maar heel typisch. In mijn verhaal merk ik dat mei zonder feestdagen heel anders zou zijn. Mei is een maand waarin het jaar sneller gaat. Feestdagen remmen dit tempo. Juist daarom is feestdag mijn lievelingswoord voor mei. Het past bij deze maand, omdat het rust, tijd en samenleven beschrijft. Juni. Zomer. Het volgende woord is zomer. De zomer is een seizoen en begint in Nederland in juni. Veel mensen kijken uit naar de zomer, want de dagen zijn lang en 's avonds blijft het licht. De zomer betekent warmte, licht en meer tijd buiten. In de zomer dragen mensen lichtere kleding. Je hebt geen dikke jassen meer nodig. Veel mensen voelen zich in de zomer actiever en vrijer. Het woord zomer past goed bij juni, omdat juni voelt als een open start van het jaar. In mijn kleine verhaal is het een dag in juni. Ik word vroeg wakker, maar het is al licht. De zon schijnt door het raam. Ik sta op en merk meteen dat het warm is. Ik trek een licht t-shirt aan en open het raam. Frisse lucht stroomt naar binnen. Fris betekent dat de lucht aangenaam is en goed ruikt. Buiten hoor ik stemmen en fietsen. Veel mensen zijn al onderweg. Ik ga de deur uit en voel de zon op mijn huid. De straten zien er anders uit dan in de winter. Mensen blijven langer buiten. Cafés zetten tafels buiten. In de ochtend werk ik, maar ik merk dat mijn humeur beter is dan op donkere dagen. In de lunchpauze ga ik naar buiten. Ik ga op een bankje in de schaduw zitten. Schaduw is een plek waar de zon niet direct schijnt. Ik drink water en kijk naar de mensen. Sommigen lachen, sommigen bellen, sommigen zitten gewoon. In de middag ontmoet ik vrienden.
We wandelen samen, hoewel het warm is. We praten over vakantieplannen. Vakantie betekent dat je een tijd niet werkt en reist of uitrust. Veel mensen plannen hun vakantie in de zomer. 'S Avonds wordt het langzaam rustiger, maar het blijft lang licht. Ik ga naar huis, eet iets lichts en zit later nog op het balkon. De hemel is blauw en helder. Ik denk na over hoe anders de zomer voelt. De zomer maakt de dagen langer. Niet alleen op de klok, maar ook in gevoel. Je hebt het gevoel meer tijd te hebben. Het woord zomer kun je in veel eenvoudige zinnen gebruiken. Je kunt zeggen, ik hou van de zomer. In de zomer is het warm. In de zomer ben ik veel buiten. Deze zinnen zijn heel typisch en makkelijk te leren. In mijn verhaal merk ik dat de zomer in juni begint, niet met hitte, maar met licht. Juni is de start van deze open tijd. Daarom is zomer mijn lievelingswoord voor juni. Het staat voor energie, lichtheid en het gevoel dat alles mogelijk is. Juli, hitte. Het volgende woord is hitte. Hitte betekent dat het heel warm is, vaak zelfs te warm. In Nederland praat men in juli veel over hitte, want juli is vaak de warmste maand. De temperaturen stijgen, de zon schijnt fel en veel mensen voelen zich langzamer dan anders. Hitte is niet alleen een woord voor het weer, maar ook voor een lichamelijk gevoel. Bij hitte zweet je sneller, drink je meer water en beweeg je minder. In mijn kleine verhaal is het een dag in juli. Ik word 's morgens wakker en nog voor ik opsta voel ik de hitte in de kamer. De lucht staat stil. Stil betekent dat de lucht bijna niet beweegt. Ik open meteen het raam, maar buiten is het even warm. Ik trek lichte kleren aan en denk na over hoe ik de dag zal doorbrengen. Ik weet dat ik langzaam moet doen. In de ochtend ga ik kort boodschappen doen. Na een paar minuten voel ik de zon op mijn hoofd. De straten lijken lichter dan anders. Veel mensen dragen zonnebrillen en korte kleding. Een zonnebril beschermt de ogen tegen fel licht. Ik loop bewust langzaam, omdat de hitte mijn energie wegneemt. Op elke hoek zie ik mensen met waterflessen. Water is in juli extra belangrijk. Rond de middag ga ik naar huis. Ik doe de ramen dicht en laat de rolluiken zakken. Rolluiken zijn schermen voor het raam die licht en hitte buiten houden. Ik ga aan tafel zitten en drink een groot glas water. Ik voel hoe mijn lichaam langzaam tot rust komt. In de middag werk ik een beetje, maar ik neem vaak pauze. Pauzes zijn korte tijden waarin je niets doet om te herstellen. De hitte dwingt me om naar mijn lichaam te luisteren. Tegen het eind van de middag wordt het iets aangenamer. Ik ga naar buiten en ontmoet vrienden in het park. We gaan zitten in de schaduw van een boom. We praten zacht en bewegen weinig. Niemand heeft zin om veel te lopen. We lachen om hoe vermoeiend de hitte is. Iemand zegt, vandaag is het echt heet. Ik herhaal het woord in mijn hoofd, hitte. Het past perfect. 's Avonds koelt het langzaam af. Afkoelen betekent dat het minder warm wordt. Ik maak een wandeling, omdat bewegen nu weer kan. De stad voelt rustiger. Veel mensen komen pas nu naar buiten. In mijn verhaal merk ik dat hitte niet alleen vervelend is. Ze verandert het ritme van de dag. Je leeft langzamer, bewuster. Het woord hitte kun je heel makkelijk gebruiken. Je kunt zeggen, vandaag is er veel hitte. Ik houd niet van hitte. Door de hitte blijf ik thuis. Deze zinnen zijn erg handig voor beginners. Juli in Nederland wordt sterk door hitte gekenmerkt. Daarom is hitte mijn lievelingswoord voor deze maand. Het vertelt niet alleen over het weer, maar ook over het gevoel dat veel mensen in juli hebben. Augustus, vakantie.
Het volgende woord is vakantie. Vakantie betekent dat je een tijd niet werkt en uitrust. In Nederland is augustus voor veel mensen de typische vakantiemaand. Veel bedrijven zijn rustiger. Sommige kantoren zijn zelfs half leeg. Vakantie is niet alleen reizen. Vakantie is vooral een pauze van het dagelijks leven. Dagelijks leven betekent werk, afspraken en plichten. In de vakantie heb je meer tijd en minder druk. In mijn kleine verhaal is het een ochtend in augustus. Ik word zonder wekker wakker. Dat is voor mij al een teken dat het vakantie is. Ik blijf nog even liggen en hoor geluiden van buiten. De ramen staan open en ik hoor vogels en zachte stemmen. Ik sta op en maak rustig ontbijt. Ik kijk niet meteen op mijn telefoon. Normaal check ik 's ochtends gelijk nieuws, maar in de vakantie neem ik de tijd. Later ga ik naar buiten. Ik heb geen vast plan voor de dag. Geen plan betekent dat ik niets precies heb vastgelegd. Ik loop langzaam door de stad. Veel winkels zijn nog dicht. De straten lijken leger dan anders. Ik merk dat ook andere mensen vakantie hebben. Sommigen gaan met koffers naar het station. Een koffer is een tas voor kleding als je reist. Anderen zitten in cafés en drinken koffie. Ik ga erbij zitten en bestel iets te drinken. Ik zit er lang en kijk gewoon rond. Niemand zegt me dat ik verder moet. 'S middags ga ik misschien naar een meer of blijf gewoon thuis. Een meer is een groot water, vaak om te zwemmen of te relaxen. Ik beslis spontaan. Spontaan betekent dat ik niet lang van tevoren beslis. Ik merk dat mijn hoofd rustiger wordt. Gedachten die normaal luid zijn, worden zachter. 'S avonds ontmoet ik vrienden. We praten over hoe onze vakantie is. Sommigen zijn weg, anderen blijven thuis. Op reis gaan betekent naar een andere plek gaan, vaak ver weg. Ik merk dat vakantie voor iedereen anders is. Voor sommigen is vakantie bewegen en nieuwe plekken. Voor anderen is vakantie rust en thuis zijn. Het woord vakantie kun je heel makkelijk gebruiken. Je kunt zeggen, ik heb vakantie. Ik ben op vakantie. In augustus neem ik vakantie. Deze zinnen zijn typisch en belangrijk voor het dagelijks leven in Nederland. In mijn verhaal ga ik later naar huis en ga op het balkon zitten. De lucht is warm, maar niet meer zo heet als in juli. Ik hoor de stad en denk na over hoe belangrijk vakantie is. Vakantie geeft afstand. Afstand betekent dat je dingen vanuit een ander perspectief ziet. Na de vakantie voelt het dagelijks leven vaak anders. Je bent meer uitgerust. Uitgerust betekent dat je nieuwe energie hebt. Juist daarom is vakantie mijn lievelingswoord voor augustus. Het past perfect bij deze maand, omdat het rust, vrijheid en tijd voor jezelf beschrijft. September. Herfst. Het volgende woord is herfst. De herfst is een seizoen en begint in Nederland in september. De herfst komt na de zomer en brengt langzaam veranderingen. De dagen worden korter, de avonden koeler en de lucht voelt anders. Het woord herfst beschrijft niet alleen het weer, maar ook een verandering van gevoel. Veel mensen merken in september dat de zomer voorbij is en het normale ritme terugkomt. In mijn kleine verhaal is het een ochtend in september. Ik open het raam en voel meteen de koele lucht. Zij is fris, maar niet koud. Fris betekent dat de lucht helder en prettig is. Ik trek voor het eerst in weken weer een lichte jas aan. Dit kleine detail laat me zien dat de herfst begint. Op straat zie ik bladeren op de grond. Ze zijn geel en bruin. De bomen veranderen langzaam van kleur. In de zomer waren ze groen, nu zien ze er anders uit. Ik ga naar mijn werk en merk dat de stad weer voller wordt. Veel mensen zijn terug van vakantie. De treinen zijn drukker,
de straten luidruchtiger. Het dagelijkse leven komt terug. Dagelijks leven betekent weer werk, afspraken en vaste tijden. In de lunchpauze ga ik naar buiten. De zon schijnt, maar zij is zwakker dan in de zomer. Ik ga op een bankje zitten en kijk naar de mensen. Veel dragen nu weer lange broeken. Ik hoor gesprekken over nieuwe projecten en plannen. De herfst is voor veel mensen een tijd van een nieuwe start. Kinderen gaan weer naar school. Studenten beginnen een nieuw semester. Een semester is een periode op de universiteit. In de middag regent het licht. Ik trek mijn jas dichter en loop langzamer. De regen in de herfst voelt anders dan in de lente. Hij is rustiger en gelijkmatiger. 'S avonds ben ik thuis. Ik maak iets warms te eten. Warm eten voelt in de herfst extra goed. Ik ga bij het raam zitten en zie hoe het buiten sneller donker wordt. Ik doe een lamp aan en de kamer wordt gezellig. Gezellig betekent dat je je prettig en veilig voelt. Ik denk eraan dat de herfst geen verdrietige maand hoeft te zijn. Hij is gewoon anders. Hij nodigt uit om langzamer te worden en opnieuw orde te maken. Het woord herfst kun je heel gemakkelijk gebruiken. Je kunt zeggen, in de herfst wordt het kouder. Ik hou van de herfst. De herfst begint in september. Deze zinnen zijn eenvoudig, maar heel typisch. In mijn verhaal merk ik dat de herfst me helpt om weer structuur te vinden. Structuur betekent orde in het dagelijkse leven. Na de vrijheid van de zomer voelt deze structuur goed. Juist daarom is herfst mijn lievelingswoord voor september. Het past bij deze maand, omdat het verandering, overgang en een nieuw ritme beschrijft. Oktober. Gezelligheid. Het volgende woord is gezelligheid. Gezelligheid is een heel belangrijk woord in het Nederlands. Het beschrijft een gevoel, geen ding. Gezelligheid betekent dat je je prettig, veilig en ontspannen voelt. Vaak heeft gezelligheid te maken met rust, warmte en een fijne omgeving. Oktober past goed bij dit woord, omdat het buiten kouder wordt en veel mensen weer binnen blijven. In oktober wordt het vroeg donker en je brengt meer tijd thuis door. In mijn kleine verhaal is het een avond in oktober. Ik kom thuis en buiten is het al donker, hoewel het nog vroeg is. Het regent zacht en de lucht is koel. Ik sluit de deur achter me en voel meteen het verschil tussen buiten en binnen. Binnen is het warm. Ik doe mijn schoenen uit en hang mijn jas op. Dan zet ik een kleine lamp aan. Het licht is zacht en niet te fel. Ik ga op de bank zitten en leg een deken over mijn benen. Een deken is een groot stuk stof dat warm houdt. Ik maak thee voor mezelf. Thee is een warm drankje dat veel mensen drinken als het buiten koud is. Ik houd het kopje met beide handen en voel de warmte. Op dit moment voel ik me gezellig. Ik luister naar zachte muziek of ik ben gewoon stil. Gezelligheid betekent niet dat je iets bijzonders doet. Gezelligheid betekent dat je tijd neemt en niets moet. Later lees ik een boek of kijk uit het raam. Buiten zie ik natte straten en herfstbladeren. Binnen voel ik me beschermd. Veel mensen in Nederland praten in de herfst vaak over gezelligheid. Men zegt bijvoorbeeld, ik houd van gezelligheid. Of, vanavond maak ik het gezellig. Deze zinnen hoor je in oktober heel vaak. Gezelligheid kan ook samen met anderen zijn. In mijn verhaal komen later vrienden langs. We zitten samen, praten rustig en lachen zacht. Niemand kijkt op de klok. Niemand heeft stress. We drinken iets warms en blijven gewoon zitten. Het woord uitnodiging past hier goed. Een uitnodiging betekent dat je anderen bij je thuis vraagt. Een gezellige uitnodiging is niet luid en niet groot. Zij is eenvoudig. In oktober ontstaan veel van zulke momenten. De zomer is voorbij
en de winter is er nog niet. Oktober zit er tussenin. Juist in deze tijd is gezelligheid erg belangrijk. Het woord gezelligheid kun je niet makkelijk vertalen, maar je kunt het voelen. Voor beginners is het een mooi woord. Het laat zien dat Nederlands niet alleen praktisch is, maar ook emotioneel. Je kunt zeggen, ik hou van gezelligheid. Of, de avond is gezellig. In mijn verhaal merk ik dat oktober zonder gezelligheid zwaar zou zijn. De dagen worden korter, maar door gezelligheid worden ze niet somber, maar rustig. Daarom is gezelligheid mijn lievelingswoord voor oktober. November. Mist! Het volgende woord is mist. Mist is een weersverschijnsel. Mist ontstaat als de lucht vochtig is en je niet ver kunt zien. Alles lijkt wazig en stil. In Nederland is november vaak een maand met mist. De dagen zijn kort, de zon laat zich zelden zien en veel ochtenden beginnen grijs. Het woord mist past goed bij november, omdat het niet alleen het weer, maar ook een sfeer beschrijft. Mist maakt de wereld trager en stiller. In mijn kleine verhaal is het een ochtend in november. Ik word wakker en buiten is het nog donker. Ik kijk uit het raam en zie bijna niets. De huizen tegenover mij zijn alleen als schaduwen te zien. De straat verdwijnt in de mist. Ik kleed me aan en ga naar buiten. De lucht is koud en vochtig. Vochtig betekent dat de lucht niet droog is. Bij het ademen voel ik de kou in mijn neus. Ik loop langzaam, omdat ik niet ver kan zien. Auto's rijden voorzichtig. De geluiden zijn gedempt. Gedempt betekent dat geluiden zachter en milder zijn. Alles voelt langzamer aan. Onderweg zie ik mensen met jassen en sjaals. Een sjaal is een kledingstuk dat je om de hals draagt als het koud is. Niemand spreekt hard. Iedereen lijkt in zichzelf. De mist maakt de stad rustig. Later kom ik op mijn werk aan. Ook daar is het licht gedempt. Ik maak een koffie en ga op mijn plek zitten. Koffie is een drankje dat veel mensen drinken om wakker te worden. Vandaag heb ik iets langer nodig om echt te starten. De mist buiten lijkt ook in het hoofd te zitten. Je kunt mist ook gebruiken om een gevoel te beschrijven. Als je zegt, ik heb mist in mijn hoofd, bedoel je dat je niet helder kunt denken. Rond de middag ga ik even naar buiten. De mist is er nog steeds. Ik loop een paar passen en hoor mijn eigen stappen op de grond. Het is bijna meditatief. Meditatief betekent dat iets rustig maakt en gedachten ordent. In de middag wordt het iets lichter, maar de zon komt niet echt door. Ik ga naar huis als het alweer donker wordt. De novemberdag voelt kort. Thuis doe ik het licht aan en ga zitten. Ik denk erover na dat mist ook iets positiefs heeft. Hij dwingt je om langzamer te zijn. Je kunt niet ver vooruit plannen. Je ziet alleen de volgende stap. Het woord stap betekent hier een kleine handeling, niet enkel bewegen met de voeten. Voor beginners is het woord mist erg interessant, omdat het zowel concreet als symbolisch is. Je kunt zeggen, vandaag is er veel mist, of in november is er vaak mist. Je kunt ook zeggen, ik voel me alsof ik in de mist sta. In mijn verhaal merk ik dat november geen luide maand is. Hij is stil en teruggetrokken. De mist past daar perfect bij. Hij legt uit waarom deze maand vaak zwaar, maar ook rustig aanvoelt. Juist daarom is mist mijn lievelingswoord voor november. Het helpt om het weer, de sfeer en het innerlijke gevoel van deze maand in één eenvoudig woord te begrijpen. December, kersttijd. Het volgende woord is kersttijd. De kersttijd is de periode in december waarin veel verandert.
In Nederland start de kersttijd meestal al begin van de maand en eindigt na de kerstdagen. Kersttijd is niet alleen een feest, maar vooral een sfeer. De dagen zijn kort, het wordt vroeg donker en veel mensen vertragen hun leven. In de kersttijd zie je lampjes in ramen, kaarsen op tafels en versiering in de straten. Versiering betekent dingen die je neerzet of ophangt om een plek mooier te maken. In mijn kleine verhaal is het een dag in december. Ik ga laat in de middag naar buiten en het is al donker. De straten zien er anders uit dan in de zomer. In veel ramen branden lampjes. Sommige zijn warm en geel, andere fel en kleurig. Ik loop langzamer dan anders, omdat ik de tijd wil nemen. Ik hoor zachte muziek uit een winkel. De muziek is rustig en herhaalt zich vaak. Herhalen betekent dat iets steeds opnieuw komt. Dat past goed bij de kersttijd. Veel dingen zijn vertrouwd en keren elk jaar terug. Ik kom langs een plein met een kerstboom. De boom is groot en vol lichtjes. Mensen blijven staan en kijken. Niemand drinkt. Dringen betekent snel langs anderen willen gaan. In de kersttijd zijn veel mensen geduldiger. Later ga ik naar huis. Ik doe mijn jas uit en steek het licht aan. Binnen is het warm. Ik ga aan tafel zitten en maak een warm drankje. Warm betekent hier niet alleen heet, maar ook prettig. Ik kijk uit het raam en zie de donkere hemel. Ik denk terug aan het jaar. December is vaak ook een tijd van terugblik. Terugblik betekent dat je aan het verleden denkt. Ik vraag me af wat goed was en wat lastig was. Ik denk aan mensen die ik heb ontmoet en aan stille momenten. De kersttijd nodigt uit om stil te zijn. Stil betekent niet luid, niet gehaast. De volgende dag ontmoet ik familie. We zitten samen en praten over eenvoudige dingen. Niemand maakt grote plannen. Het gaat niet om prestatie. Prestatie betekent iets moeten bereiken. In de kersttijd mag je gewoon zijn. Ik merk dat de kersttijd me toestaat langzamer te denken. De dagen zijn kort, maar ze voelen voller. Vol betekent hier rijk aan betekenis. Voor beginners is het woord kersttijd heel handig. Je kunt zeggen, ik hou van de kersttijd. In de kersttijd is alles rustiger. De kersttijd is in december. Deze zinnen zijn eenvoudig, maar heel typisch. In mijn verhaal besef ik dat december zonder kersttijd alleen een donkere maand zou zijn. Door de kersttijd krijgt hij warmte en zin. Zij verbindt licht, rust en nabijheid. Juist daarom is kersttijd mijn lievelingswoord voor december. Het vat samen hoe het einde van het jaar in Nederland voelt. Rustig, nadenkend en warm. Nu ken je mijn 12 lievelingswoorden uit het jaar 2025. 1 uit elke maand. Elk woord staat voor een moment, een sfeer en een situatie in het Nederlandse dagelijks leven. Als je deze woorden hoort, kun je situaties zien en gevoelens herkennen. Zo groeit taalgevoel. Neem de tijd, luister de woorden nog eens en denk aan de verhalen. Je hoeft niets uit het hoofd te leren. Laat de woorden gewoon deel van jouw jaar worden. Zo blijft het Nederlands rustig, levendig en dicht bij je.